Er lijkt het maar niet te gebeuren on het zowat zwier verouderde Tialf. Maar achter de schermen wordt er hard werken. Een speciale regiegroep, die bestaat uit onder andere de provincie gemeente KNSB, onderzoekt dat verbouw of nijbouw helder is. En dan draait het vanzelfs alle jaar om geld. Intussen wordt er al druk gelobbyd om dat geld los te krijgen. Zo keert commissaris Jorrits maar het weekend naar het reetrieden in Insel. Hij is net alleen van de reden naar Insel. Hij is er nadrukkelijk heen om zeg maar, uw lobby bij het kabinet. Wij hopen dat er leden van het kabinet in Insel binnen. Om zeg maar, daar de gesprekken over Nijtialf mooi te vieren. En dat geldt ook voor de 22 uur bedrijfsleven, die daar ik binnen. Dus ja, wij zijn met elkaar, maar verenigde krachten, zoals ze willen. We willen gewoon om die beide opties zo helder mogelijk te maken. 2 opties binnen er nog goed. Verbouw van het bestaande E-stadion, kosten 50 miljoen euro. Of nijbouw je bij het Abel Lenza stadion en dat kost het 100 miljoen. De KNSB had er Karel maken, nijbouw en dat is ik helder. Zal dit voorzitter Doekele Terpstra weten. Al wilde het net voor de camera zitten. De regiegroep, dat ik deputaire Galema in zit, had nog net een vaker uitsprutsen en zei het nadrukkelijk naar beide varianten te zien. Nou, in het voor de hoogste variant gingen, de mooiste variant, dan kom je nooit bij de middelste uit. Dus uw inzet is echt om de nijbouwvariant op de Noordplot op zijn haalbaarheid te toetsen. Maar wat dat net slaagt, dan komt ik de andere variant, die moet nadrukkelijk in beeld komen. Want dat Tialf de A-status houdt, daar ben je het machinaal orines. Dus daar luid ik de opdracht en daar wordt het aan werken. Zowel de KNSB als deputaire Galema vindt dat er van december een besluit genomen wordt over het nieuwe Tialf.